komt er. Komt hij dan, hè? Oh! Kijk me schon. Woehoe. Woehoe. Ja, daar komt hij. Daar komt hij. Hey, flappen jij man. De cobra's allemaal. Ja, wat is zo man, echt zo. Kip er daar om man. Ja, daarom ja. Wat een jaren. Allee. Ah, met de drankjes verder. Gaat niet zo goed hè. Wat een rotzooi man. Lekker Italiaans hè. Hoeveel vis ken je die? Volgens mij kunnen we lang.